Foi chique de alu, lakker chuma de ladroom. Met wie moet praten dan? Ja, je moet... Gedeelte. Druk op Geen voor Peelsteen. Oh, het is geen Zweeds. zo. Kijk. Geef me een pilsje. Druk op Snapchat. Ja, zo. Zie wat? Het is een haast. Je moet gewoon wat zeggen, wat je te zeggen hebt. Nee, Nou, ik heb niks maximaal te zeggen, 1 minuut. Stop de opname. Dat is niet zo goed. Vul je dein e-mailadres in op de stripje. Ja, maar er zit geen strip om je ding op te Kist vullen. alles ons kwijt en wij Binnen de er net boy, uit. maar Nossa. Nossa. Lijkt wel Russisch. Ja. Nou, ik pak maximaal aan en stop erop. Vul je dan, en dan stuurt u het naar je toe? Ja, weet ik veel. Maar er is ook geen stripje om je e-mailadres in te vullen, dus. Volgens mij is dat nu weg of zo.